een beetje thuis, want meer dan 50 jaar lang ben hij 5 hele maanden in griep. In de hongerwinter kwam hij als mager bleek jonkje naar Friesland om er in Den Haag niet meer te eten weer. Justerjoen joeg hij op het dwarpsfeest een optreden van zijn oud-dwarpsgenoten. Maar eerst wie er nog even stiert om mij oude maten te moetsen en om even terug griep te struinen. Hey Paul, jongen. Jongen, wat goed je te zien. Ja, fijn hè? Nou, we hebben elkaar al meer gezien. Ja, Toch? in Rotterdam voor het laatste. Ja, in Luxor. In het Luxor. Ja. Jong. Kon je het vinden? Ja, Ja. ik reed er regelrecht op af. Hè. Oh, mooi. Je moest je snel aanpassen. Juist. Om geaccepteerd te zijn. Juist. En de beste manier om je snel aan te passen was om de taal te spreken. Ja. Niemand sprak Hollands. Nee. Hè? Niemand, hè? Nee, je moest wel. Ja, maar hij heette Ja. toen niet Paul van Vliet, maar Pauke Vlietstra. Hè? Ja. Pauke Flitstra. Pauke Vlietstra. Hij Ik wou wou- een Friese naam aannemen. Nou, dat was ideaal. Ik wou zo graag Fries zijn. Ja. Ja. Ik was Frieser dan de Friese toen. Ja. Goeie. Terug in Garijp en daarom wil ik mijn korte optreden hier vanavond in de tent beginnen met een toast. Ik drink op de mensen die bergen verzetten. Ik heb me echt in moeten vechten hier en hij heeft me geholpen. Mooi hè? Ik was natuurlijk een vreemd jongetje hè, uit die stad. En wat is dat? Dan moet hij hier en dan knokken. De eerste keer een stier een koe zien dekken. En toen mijn vader later mij seksuele voorlichting gaf, was dat een lachertje, want ik wist meer dan hij geloof ik. Voor het eerst polstok springen, weet je Henk? En hij zette de polstok in de sloot en ik nam hem aanloop en klats in de sloot met het natte pak. Dit was 144. Ja, dat zei je al, ja. Ja. Ga. Dag, Dag meneer Van Vliet, ik ben Paul van Vliet. vrouwtje Oppendijk. Wat mooi dat ik even hier mag kijken bij u. Wat leuk dat u komt. Want ik heb hier heel veel meegemaakt in dit huis. Ik heb er wat van gehoord. Ja. Ik zou zeggen, komt u verder. Dank u. Ja, toen ik over Garijp zat te denken de afgelopen dagen, wetend dat ik hierheen zou gaan, kwam er heel veel bij me boven. Allemaal beelden en ook geuren die je nog weet van vroeger. Hoe een stal rook voor het eerst in mijn leven. Verbrand hooi. Dat is een hele specifieke geur. Als ik ooit ergens op de wereld het verbranden van hooi ruik, dan denk ik, oh ja, dat is Garijp. Ik kom bij mijn pleegzin. De schatten van mensen van de familie Kuipers. Kuipers, Weimaker, op de grote buurt, 144. Stelt u zich voor een bleek, mager ventje, uitgehongerd, in een bemodderd pakje, met een natte broek, het schrijnt in mijn dijen en ik krijg daar voor het eerst sinds maanden een warme maaltijd. Soep met vetogen, echt vlees, aardappels, groenten en een berg pudding toe en ik eet gulzig als een varken. Maar te snel en te veel en na de maaltijd plat op de grond, doodziek, val ik flauw. Ja, dit is het slaapkamertje. Ga. Hier sliep ik met de oudste zoon en de enige zoon, BN. En dan keek ik uit het raam naar mijn vriendje Henk Elzinga. Want ik moest eerder naar bed. En dan deed ik het raam open. Zoals nu. En dan hing ik uit het raam en dan praatte ik met Henkie nog. Met kostelijke herinneringen aan toen en nu ga ik straks de nacht in, maar in hele andere omstandigheden dan in 1945. In een mooie luxe wagen, vervuld van dat dorp wat mij toen zo ongelooflijk heeft omarmd. En waar ik de gelegenheid kreeg om weer opnieuw te beginnen. En op de feestjoen in Griep wiendrek optredens van Pieter Wilkes, Gurbe Douwstra en oorartiesten. En elke keer die dat prodeo. De opbrengst van de joen, €2500, gaat naar UNICEF, dat Paul van Vliet ambassadeur van is. En ons viert het nijs van sneun 24 augustus.